nou opletten. Oké, En ik voorspel dit wordt de hottest band voor het komende jaar. ik ben heel benieuwd. Het leuke is, er zit ook nog 12 Friesen. 12 Friesen toch, Volker, of net? Er zitten 2 Friesen in, ja. Ik ga maar in Holland in bij dit French komen, maar klopt het toch? Nee, ik kom uit Frencher en Sjoerd, dat is de Horenfries, die komt uit Jesterbierum. Ja. Maar ooit met de Brain Drain naar Amsterdam gaan studeren, neem ik hoor. Ja, nou, we gingen daar werken. Werken? Ja. En toen ben we daar... we hebben heel mooi muziek maken altijd. Die hoorde 2 jongens, kom ik uit het noorden, maar uit Greens en Zwolle. En we werden op een gegeven moment al bij elkaar in de buurt. En dachten we, gaan we maar deze formatie maar verder. En toen is 2 lien, iets langer lien, denk ik, is de Sunday Kids ontstaan. En ben we weer nummers gaan schreeuwen. Ja. We draaien straks de clip heen, want die is intussen gebroekt in bij een biermerk, hè, een commercial. Is dat merken dat dat meer impact had, dat er meer belangstelling van komt van zo'n noemer en band? Ja, zeker. Zeker. Je ziet heel erg, die clip werd heel goed bezoen. Meer dan normaal, wat we wennen. Wordt die internationaal uitgestuurd of is het alleen in Nederland? Nee, is alleen nog die reclame is alleen nog in Nederland. Ja. Want het leent zich wel internationaal, toch? Tik man. Ja, voor mij mooi het ik wel, maar dat doen ze net. Nou, kom op. Het is het grootste biermerk van Nederland. Meer zit ik er net door. Nou, ja, het gaat hartstikke goed. Maar net alleen dat in een noemer. Ik vind het een lekker noemer. Jerwaans is ik wel even. Maar mag een plaatcontract tekenen? Ja, we hebben 2 weken lien bij Suburban een contract tekenen. En dat bevalt wel heel goed, nou al. We hebben een heel plan maken voor het najaar waar we eigenlijk in spelen. En dat wordt al je boekt. Ja. Dus we hebben heel veel zin in, ja. Werk je hem nog? Of is de bedoeling dat je een baan van mij ziet? Nou ja, uiteindelijk wel. Ja, we werken nog wel en dat moet ik wel. Maar we proberen al wat minder te werken het komende jaar. Altijd al even kind. En dan kunnen we juist meer hierop focussen. En dat is wel zeker het idee, ja. Let even op, want ik ben bij mijn programma op het Freeze Festival, 26 september, zaterdag. Dan ben je bij mij de headliner. Ik ga hem voor het headliner maken. Yes, rammen. Wat stijl spelen ze precies? Wat speel je voor stijl muziek en waar komt het bij? Ja, we spelen rock en dat is heel erg gebaseerd op de Amerikaanse rockmuziek. Heel erg vanuit de blues en de country is het ontstaan. Het had wat Amerikanen, maar een rauwe ron. Ja, nou ja, zo kun je het zeggen. We zijn dus voor het nieuwe plaat. Dus de nieuwe plaat komt uit op 31 oktober. 16 oktober, 21 oktober hebben we de release. We hebben dus nou wel ontwikkeld wat meer oren te doen, wat meer psychedelische muziek erin te doen. Dus we gaan wel een beetje naar de kant op, maar de basis komt wel vanuit die roots muziek. Ja. Leuk. En wanneer is Freeze, Willem? 26 september op de Dianas. Ja, Sunday Kids als afsluiter. Ik ga nog heel horen leuke extra's, maar die worden nog via de site nog wel bekend maken. Wie dat die smaak voor het al trouwens? Of wie dat ontstaan nog met die jongens spelers? Nou, die smaak heb ik al wel onteerd, ja. Ik heb een orenband spelen en dan speel ik al een beetje die muziek. Maar uw smaak is heel breed en dat rent echt van hip-hop tot punk, zeg maar, om het zo maar te zeggen. Dus daarom vind ik het heel leuk om weer oren invloeden te broeken in uw muziek. Om net stil te blijven staan, om het zo maar te zeggen, voor uzelf. Eerst maar even Nederland, snap ik. Maar hoe vier rekken de ambities? Nou ja, overal. Ja, we willen komen die focussen dus op Nederland, maar België proberen we erbij te pakken. En we willen graag naar Duitsland. We zijn vorig jaar in Engeland West, dat bevoel ik heel goed. En ja, uiteindelijk wel overal over de hele wereld wil spelen natuurlijk. Maar dat moeten we misschien het kind. Nou, je mag een mooie slag zetten, in ieder geval goede muziek te maken. Fantastisch nummer. Ik maak een hitje voor nemen. We treffen je in ieder geval op 27 september. Doe je een mem-taal ook? Ik ga even een mem, ja. Mooi hè? Ik ben dan een rock, jongens. Wij draaien ondertussen de clip van Sunday Kids. Zie je even op Facebook of wat dan ook. Nogmaals, 27 september speciale gast. En we zullen absoluut meer van u jaren. Volkert, leuk dat je er even weer, jongen. Ja, dank u wel dat ik mocht komen. Ja. Tot de volgende keer. Dankjewel, jongen. Goed, we draaien de clip en dan gaan we naar de nieuwsbreak. En daarna hebben we onder andere hier de band Railroad en nog volle meer. En natuurlijk Douwe, een sidekick. Maar Douwe, luister in mij, dit is binnen de Sunday Kids. Ik wil opletten. I'm going back to the old country where my friends and I was born
Yes, I said